Hallo beste mensen, welkom bij een nieuw Glamorama journaal. Deze keer hebben we Jacques Herp, Domien Verschuren, Joël van Idols en feestzanger René. Oftewel een icoon, een icoon, een icoon en nog een icoon. Ga meteen beginnen, want het duurt weer veel te lang zo. Het nieuws van de dag. Ja, BN'ers die gaan vloggen, daar zijn wij echt helemaal dol op. Nou, godzijdank is nu ook Jacques Herp over de streep getrokken. Kijk maar even met ons mee, het is een leuke montage. Knap gedaan, je moet echt even drie keer kijken voordat je door hebt. Jacques, laat maar eens zien wat jij gemaakt hebt. We zijn hier bij Jacques Herp, gast. En het is zo dat Jacques die iedere week een videoclipje maakt. Met nummers die hij vroeger of kort geleden heeft ingezongen. Dus ik zou willen vragen, Jacques, welke nummer heb je deze week gekozen? Ja, dat klopt. We gaan deze week doen het nummer van The Platters. Smoke Gets in Your Eyes. Oké, dat lijkt me heel erg leuk en ik ben heel erg benieuwd. Ik zou zeggen, laat maar horen dan. Nou, dat is goed. Dat gaat nu. Ja, is toch prachtig. Ik zou zeggen, Tess Milne, zie hier maar eens. Overeen te komen gaat natuurlijk nooit lukken. Dankjewel, Jacques. En trouwens, leuk om te zien dat de kijkers het ook waarderen. Ja, stel je wil een Engelstalige persoon een Nederlands woordje leren. Altijd lachen natuurlijk, maar wat kies je dan? Nou ja, godverdomme, neuken, kut, hoeren, dat soort dingen, hè. Nou, zo niet Domien Verschuren, de shockjock van 3FM. Kijk maar even. Do you know any Dutch words? And I have a feeling that I have to ask you. Yeah, I think so. I mean, what are you whispering? Nothing. Yeah, he does. And Afvalsborstel. Afvalsborstel. You know the word afvalsborstel? Hè? Afwasborstel? Jongen, jongen, jongen. Nou, de bandleden in kwestie hadden hem ook niet helemaal zien aankomen. En zij maken het zeg maar alsnog ranzig om de situatie te redden. Even nou wat het is. No. It's a thing to do the dishes with. Oh, yeah, yeah. Wait, what's it called in English? You can do the same thing with... Yeah, okay. Enough with the Dutch words. Ja, Joël van Idols, dat lukt dus niet, hè? Daarom is het Facebook. Dus, u wordt verder niet geholpen. Net zoals de gewone mensen. Jammer! Ja. En we gaan eruit met een liedje van feestzanger René. Die kennen we natuurlijk al, van deze topper. Ik leid mijn eigen leven om mijn eigen weg te gaan. Maar feestzanger René is terug met zijn nieuwe song en die heet Zomerse Sferen. Nou, lijkt ons behoorlijk toepasselijk. Wij zijn er morgen weer. Tot dan! De vogels zingen voor dag en dauw. De hemel is weer stralend blauw. De koeien grazen in de wei. Het geluid van een zoemende bij. De warme wind stroomt om je heen. En je wordt bruin van top tot teen. Eindelijk zomer, de zon. Ik wou dat dit alle dagen kon.